Klinkman, goed van stuur, middelbare leeftijd, zoekt zwaardig wijs, recht door zee met een vrolijk en staartpot en een laag humeur. Brieven Franco enzovoort enzovoort. Mijn paardje meneer, omdat ik in mijn hele leven geen annonce schrijven wou, ben ik steeds ongetrouwd gebleven, omdat ik heel graag trouwen zou. Dat ik er niet toe ben gekomen, trekt u zelf het meestal eer. Ik schreef dit briefje zonder dromen, u leek me een fatsoenlijk heer. U vraagt niet in uw advertentie, zoals gewoonlijk een portret. Dat was bijzonder mijn attentie, dat vond ik delicaat en net. Ik moet daar zeker uit besluiten, dat schoonheid het bij u niet doet. U let dus niet alleen van buiten, u kijkt dus meer naar het gemoed. U is een man van rijke jaren, ik ben omstreeks precies zo oud. En dat kan u mijn broer verklaren, ik heb daarbij een hart van goud. Ik hield wel vroeger van een geintje, toch wist ik mij steeds te ontzien. Ik bleef zo rein als een begeintje, enfin, dat zal u zelf wel zien. Geloof niet dat wij ons hier vervelen, dat is voor ons iets ongewoon. Mijn broer kan heel mooi orgel spelen, we hebben ook een grammofoon. Oh, vroeger was ik zo op lezen, maar ik kan u s'avonds slecht meer zien. Of het moeten grote cijfers wezen, en daarom spelen we dikwijls in. Ik heb een hond, een aap, twee tijdjes, een leeuwerik en een papegaai. Die fluit van alles van de zijtjes, in het daarin denk je ook je draai. Ik heb ook een poesje van een poesje, dat beest dat is mijn grootste pret. O, gunst meneer, het is zo'n poesje, hij slaapt altijd bij me op bed. Ik kan dit leven van mijn rente, maar als mijn broer zo'n ster voor mij, krijg ik nog een paar losse centen, hij is de tijd al voorbij. Het moet toch zeker iets betekenen, en hij sinds lang zo weinig eet. Je mag op iemand dood niet rekenen, maar het is toch goed dat u het weet. Als u ook wel zou bevallen, we krijgen één per week bezoek. Dan zingen we psalmen met z'n allen, denk op een thee met peperkoek. U moet dus gauw eens komen kijken, het is niet zo ver naar hier van voor. En als wel kanderen zouden lijken, dan moet de kogel er gauw door.